Yo mensen, welkom bij deze nieuwe video. In deze video ga ik proberen een perfect waard te halen. Oké, de allereerste attack doen we meteen op deze tunnel 10. Zonder klein kasteel, een beetje als een challenge. Maar goed, we moeten natuurlijk wel even winnen. Dus dat gaan we proberen. Ik zet een woordenspel met een elektrodraak. Nice hits. Kan hij die air defense pakken? Dat is belangrijk. Ik denk het niet. Nee, dat denk ik niet. Kom aan, elektro. Dan zet ik wat loons in. Volgens mij kunnen die loons heel belangrijk zijn. Loons, come on, get it. No, ze krijgen me niet. Dan ga ik die eetdraak hierheen lokken. Die machine zo, zodat die luchtafweer in ieder geval kapot gaat. Tenminste, dat denk ik. Jij gaat er denk ik omheen. Nee, oké, okay, top. Hij heeft hem. Oké, hopelijk kan hij die elektrodraak pakken. Boosten, ja, toppie. Kijk, de windmachine staat zo, dus dan gaan we, ja, dan moeten we wel deze kant, denk ik, ondanks die airsweeper zo staat. Gaan we gewoon vanaf hier. Alle e-draken, hopelijk is het goed gefunneld. Not a rage spell. No, come on, a rage spell. Ik denk dat ik nu de meeste value heb, come on, pak hem. Nice. Oké, we hebben niet heel veel last van de windmachine, dus dat scheelt. Oké, nu een vriespel. Anders is die windmachine wel heel irritant. Oké, die windmachine is down. Twee ragespellen nog. Deze is denk ik ook heel lekker geplaatst. Ja, oké, top. Dan hebben we deze. Dan denk ik dat we hem hebben. Ja, come on, let's go. Volgens mij hebben we, dat betekent dat we alleen een tunnel 12 nog proberen te pakken. Hopelijk gaat het lukken. Oké, hij heeft nog... Ja, hoeveel tijd? Nee, tijd moet geen probleem zijn. Hij heeft in ieder geval niks meer in de hoek staan, want die hebben we al gepakt natuurlijk. Dus ja, dan hebben we een 3 ster. Dus weet je wat, jullie zien me weer in de volgende attack. En hopelijk gaan we dan die perfect waar halen. Oké, en de final attack. Dus laten we meteen beginnen. Nu heb ik dus wel donors, want dat leek me wel het beste, maar we moeten het nog wel voldoen. Ik doe hier een race van, want als het goed is kunnen we dan die air defense pakken. Of we pakken net die bomtower. Nee, top. We pakken die air defense plus de queen, dus dat is heel val. Ik denk ook dat we hier hem kunnen pakken. De vraag is als ik het goed heb, en ik heb het weer goed, klasse. Alleen ik denk dat ik ze hier beide niet kan pakken. Dus kijk even wat het beste is om aan te vallen. Ik dacht zelf om hier de heroes neer te zetten, in verband met de air sweeper. Dus dan doen we dat. Deze guy is wel echt koude rush. Alleen in de center staan gewoon al die sterke bezen. Of in het midden. Oeh, kan die hem pakken? Hij pakt hem gewoon. Dan denk ik gewoon dat ik gewoon naar het midden toe ga. Gewoon zo. Dan gaat die Eco Artillery nu wel aan. Mijn nobele wachter erbij. Hopelijk gaat het goed. En dan zet ik zoals in het midden, al bij al die values, alles neer. Of die ability. Dus rage spell. De power van de nobele wachter. Nu. Oh, nu heb ik gewoon zoveel value. Dat is niet normaal. Oké, nu nog wel een vriespel. Ja, toppie. Ik heb dus ook nog een vriespel. Oké, die andere defense is ook neer. Dit ziet er goed uit. Nog wel één vriespeltje nodig, denk ik. Oh. Kom on, gaat wel lukken. Oh, jawel, laat maar. Gaat lukken. Ja, we hebben het town al. Ja, race spell. En dat betekent één ding, dat die perfect war weer winnen is. Let's go. Ja, de perfect war is pas echt winnen als ze ook die ballon kapot maken. Je doet ze ook nog. Geniaal dit. Dan hebben we gewoon weer nice perfect war. Dus dat is weer mooi meegenomen. Eén keer is het helaas niet gelukt, maar nu wel. Dus dan ga ik weer terug en dan hopelijk... Of dan hebben we gewoon de perfect war, niet hopelijk. Hebben we gewonnen. Ja, we hebben gewoon, want we hadden 14, dus hadden we net een ster meer. We hadden gevalt op mijn doneeraccount. Maar dat was het ook weer de video. Ik hoop dat je hebt genoten. Ja, doe dan een duimpje, abonneer en tot later.